over God, het hoge zand. Over de zoute Pekelzee, over de zoute zee. Over de zoute Pekelzee, over de zoute zee. Hé, padden! Padden! Doe voor iedereen eens even een borreltje. Daar in het ruim. Licht het. Ik? Ja. Voor iedereen een borreltje? Voor iedereen een borreltje. In het ruim? In het ruim. Oké. Ga doen. Oké. Ga doen. Lekker. Ja. Hier? Ja, daar in het ruim. Het is hartstikke donker. Ga nou maar naar beneden toe. Ja. Kom op. Daar dreven haaien op padden en vloer. Ze hielden ze vast aan een paar planken en een houten vat. Het is allemaal mijn schuld, jammer te vallen. Nee, zei Haaien, we moeten gewoon aan land zien te komen. Ja, zei Floor. En ik ga straks als het donker wordt met de hulp van de sterren de koers bepalen. Ze maakten van hun bovenkleding een stuk zeil, zodat ze wat wind konden vangen. Maar waar moeten we dan naartoe? Jammer te padden verder. We moeten naar Java. Java? Maar hoe lang duurt dat dan nog, dat Java? Oh, morgen. Morgen, dan zien we het misschien wel liggen. Maar de volgende dag moet het dan water, water en nog eens wat. En bovendien, er stond ook geen zuchtje weer. En het werd warm. Veel warm. Ze kregen honger. Meer honger en dorst. Het moest nu echt niet zo lang meer doen. Het einde van die derde dag zaten ze eindelijk in de land. Land in zicht! Ja! Dit moet Java zijn! Ja! Ja, dit is Java! Ja, hè? En jongens, als we hier nu het eiland dwars oversteken, oh, daar is een paar tussen de deur, daar tussen nog. Daar zijn we binnen een week in Batavia. En daar is dan mijn oom, hè, Schipper Bontekoe. Maar hoop ik, denk ik. Hier, dwars door de jungle, het paadje. Door de jungle? Ja, door de jungle. Thank you.
Abanamamu? Dolie. Abanamamu? Volgens mij vraagt ze hoe die heet. Dolima. Dolima. Ze wil de padden, haaien en Floor wel de weg wijzen. Ze kwam uit het niets. Haar naam is Dolima. En ze is zo moe. Haar naam is Dolima. Padden, Hajo en Floor wel de weg wijzen. Nou, Hajo en Padden bleef haar maar aankijken, betoverd als ze waren door haar haar, haar jurk, haar prachtige haar. Ze liepen 3 dagen met Dolima door het oerwoud. In het oerwoud, dat werd gewoon steeds minder en ze raakten gewend aan de geluiden die ze hoorden en aan de beesten die ze tegenkwamen. En aan het einde van die 3e dag zagen ze in de verte de stad Batavia zichtbaar worden. Tijd om afscheid te nemen, want ja, Dolima wilde echt niet verder. Die wilde weer terug naar haar vader en moeder, naar haar dorp, naar haar vrienden. Ja, Padden moest vreselijk huilen. Maar ja, misschien was het beter zo. En aan het einde van die dag kwamen ze aan in het centrum van de stad. En daar zagen ze de bottelier, Tattoo, en Schipperhondenboer en al die anderen. Mijn meisje! Haha! Een goede hajo! En Padden. Goed, zand erover. Ik ben zo blij dat ik jullie weer zie, hè. Wat heeft wat lang geduurd. Hé, voor iedereen wat te drinken. En ik wil natuurlijk jullie verhalen horen. En 6 maanden later waren ze weer terug in de haven van Hoorn. Tijdens de terugreis mocht hij nog even bij de schipper komen op kantoor. Die vertelde hem dat hij voor stuurman moet gaan leren op de nieuw te bouwen nieuw Hoorn. En Floor? Floor die werd reder van dat schip. Hoi. En de schipper vertelde hem ook nog eventjes dat hij het een heel goed idee zou vinden wanneer Padden bierbrouwer zou worden. Ja. Hij ging naar Montepoel over de Zoute Zee. Mocht het niet anders doet hij het doen over de Zoute Prikkelzee. Over de Zoute Zee. En Montepoel die keek hem aan.